achterna hier het om het waar wel boetenkind. Maar het Oranje Comité van Frensen is heel tevreden over deze nieuwe locatie. Ja, prachtig. Sterker nog, ik denk dat we dit een jaarlijks terugkerend evenement laten zijn. Want ik had kippenvel. Absoluut. Ja. Het is mooier als boeten. Veel mooier. En de akoestiek is veel mooier. En ja, de muziek kwam mooi tot zijn recht. En het Wilhelmus, ja, echt prachtig. Om vast te komen dat Koningsdag in het wetter valt, is ook voor een heel soort andere activiteiten onderdak zocht. Ze spelen de afsluitende band in de Zeel van de Doelen en binnen Tintenhiert. Er komt nog heel wat bij Jam. We hebben nu zelf een grote tent geregeld voor op de Brede Plaats. Ja, en dan moet je aan bepaalde veiligheidsschriften voldoen. En ja, dan moet je op het laatste moment nog brandblussers, een nooduitgang, alles moet je dan nog gaan regelen. Dus ja, dat is extra werk. Ja. En is dat ik wat doet druwen, al die extra veiligheidsmaatregels? Nou, ik vind dat eigenlijk niet. Want er zal toch maar 1 slachtoffer vallen omdat wij het niet goed geregeld hebben. Het wordt even voordat het alweer op gang komt, maar uiteindelijk is het in Frensen haast lieke druk als oren maar Koningsdag. Maar het is wel heel koud. Van de movie naar een slag minder, maar het gaat nou wel weer. Die zinnen er wat erheen komt, dan is het wel lekker. Want non winterjas zo'n shalom. Hij moest wel niet de kast, ja? Ja. Dit is toch geen Koningsdag? Nee. Oh, nou ja, dit had ik wel weer wat. Dus ik wil weer wat unieks of zo, maar alleen maar wat zinnen, wat in een t-shirt. Dan kun je de oranje kleding en doen. Want die zit er nou verstopt. Ja, in de kast nog. Oren jou nergens om, die beginnen vol slime op in de vrijmarkt. Hoe gaat het met de zaken? Ja, het gaat hier hartstikke goed. Dan ben je druk bezig. En ik heb mijn nichtjes bij me, dus het gaat hier hartstikke mooi. En hoeveel heb je hem al verzinnen? Dat weten we net, dat is het eind van de dag. Echt weer, tussen terug net eventjes. Nee, hè, dat hoeven we net te doen. Nee.